En was met je jammer zo lang nog daar. Dat als ze aankomt, vangen ze al groot van. Dat als ze aankomt, en dan zie je niet, nog, wat is het? Hoem! Hoem! Wat is het? Die ding waar de hond heet. Als de hond voor die hond niet. Oh, moet wel een klapje. Die zijn jammer mensen. Ik nog van stuiterbal. Ons nou stuiterbal zijn jachters. Het is bijna gevaarlijk. Ons is van hier nu. Mensen, we spelen hem. Die handen van ons. Wat je zijn jammer, breng wat je zijn jammer nader. Mensen, alsjeblieft man. Ik zoek hij zwaar doen, alsjeblieft, Watson. Nee, Watson, jong. Zijn jammer, breng hem nader. Ik ben nodig om zo. Hij 3 staan, jong. Nee. Die aankrapstuk. Die horen ze huilen aan die hun kan, jong. Mensen aan mensen aan die mensen zo aan is man niet. Ja. Hij zwaar dan, breng het eens aan jou alsjeblieft mensen. Alsjeblieft man. Zoek hem eens. Je ziet, weet je bij zo mensen. Die 10 is bij jou zo mensen, is deel van de jachters. Hij alles kabel naar achter ook bij zo man naast hem. Alsjeblieft zitten man naast hem. Het kabel die zegt en die body batteren. Dat alleen aan alsjeblieft man, het zijn jammer, die jonge mensen, dat is mijn naam, het zijn jammer. Zijn jammer. Het is op zijn naam. Wat ik nou zeg. Zijn jammer. Sprakalsi. Zijn jammer. Kom eens op. Spakas. Ako, lawas ako. Hij zwaar dan die mensen. Hij zwaar dan die. Kom maar yan. Hij is bij. Hij is foto. Kom maar yan. Ako na nas kabot. Mesa ako na nas kabot. Saya is bij. Yes is bij jong. Yes is bij. Ja, kadang saan werken ni. Yan is bij. Zijn jammer. Wees goed weer allemaal naast hem. Zijn jammer. Hey, gaan speel. Die komen aan achteren, gini. En dat zakje, isang buwanas, en isang kri, isang kali, en isang Zijn jammer. Begin. Dank je. Yung koos ik aan ulo. Yung koos wel man. Yung koos. is moeten la anak hier. Is moeten la anak kapje. Anak kapje. Oh ja, kita werk zo erg op broer. Als al wat ze doen jouw werk. Ja. Doen jouw werk. Dat is wel plezier. Het is jammer. Hij dit jou ja, sta je zo. Je staat. Check het nu.